We hebben meegedaan aan de competitie Iron Spear. Samen met 2 tanks als sectie. Iron Spear is een competitie tussen verschillende nationaliteiten betreffende tanks en infanterievoertuigen. Georganiseerd door de Canadezen in Letland. Dit jaar was het zo het geval dat je eigenlijk om de tijdsdruk een schietoefening schiet. Waarbij het voornamelijk gaat om accuratesse en niet gek laten maken door die tijdsdruk. In een super internationale setting met 9 verschillende landen die deelnemen. En dan heb je het wel echt over een krachtmeting binnen de NAVO. Wie is nou de beste in zijn vakgebied? Dat is voor mijn gevoel best wel goed gegaan, gezien waar wij vandaan komen. Best wel vrij jong peloton, maar toch wel het beste uit de kast gehaald. We hebben meerdere onderdelen getraind, zoals vuursteunvragen, ZKH trainen of een parcours rijden met de bestuurders. Uiteindelijk kwamen we erachter dat het alleen nog maar ging om het tankschieten zelf. Tankschieten zelf is natuurlijk moeilijk om te trainen, omdat je daar schietbanen, munitie, andere derde moet aanvragen die ver van tevoren aangevraagd moeten zijn. It's awesome to have everyone here watching those tanks. Nice things rolling this morning. Gave me that warm and fuzzy feeling. Everything's gonna go well now. Wat zo'n wedstrijd zo leuk maakt is sowieso de competitiedrang. Want vroeg of laat wordt alles een wedstrijd bij militairen en dit natuurlijk ook. De sfeer op zo'n oefening, als je daar aankomt, iedereen is heel erg geïnteresseerd in elkaar. Iedereen heeft natuurlijk een ander voertuig en is hoog gemotiveerd om bij elkaars voertuig te komen kijken. Er worden veel patches uitgewisseld, er wordt veel kennis uitgewisseld. De Britten kwamen met hun Challenger tanks, de Fransen deden mee met een AMX. En de Italianen hebben hun main battle tank ook meegebracht. Dus niet alleen verschillende landen, maar ook gewoon hoop verschillende tanks. Vergelijkbare capaciteiten, maar toch wel een paar verschillen in de techniek. En dat zag je in de wedstrijd dan ook wel terugkomen. De mannen vonden de wedstrijd echt heel gaaf. Een schietwedstrijd is natuurlijk anders dan dat je in daadwerkelijke scenario's gaat schieten. Hierbij wordt echt de focus gelegd op dat je doelen niet dubbel mag bevuren. Je hebt 1 patroon voor elk doel wat je uiteindelijk kan uitschakelen, waardoor de communicatie wat anders gaat liggen. Je schiet wat langzamer. Je bent heel erg bewust van wie op welk doel schiet voordat je afdrukt. Je bent bij elkaar in de sector aan het kijken wie welk doel heeft getroffen. Bij aan het houden op een kaartje welk doel dan al is getroffen. Dus er gaat wat meer communicatie overheen voordat dan daadwerkelijk op een doel wordt afgedrukt. Dat was heel gaaf om mee te maken, om te zien welke voertuigen er binnen de NATO gebruikt worden. Heel veel Leopards. En ik vind het dan zelf zo mooi om dat in gesprek te gaan en het dan te hebben over de aanpak op de tank zelf. Wat doen jullie anders? Wat zijn de kleine dingen die het verschil maken, waardoor ik weer beter kan worden? Was positief bevallen. Voornamelijk toen we onze run hadden gedaan, toen waren we erg tevreden. Het is natuurlijk moeilijk om op dat moment al de resultaten te zien. Maar de communicatie tussen de beide tanks, dan wel op de bak zelf en hoe de schutters hebben geschoten met de inslagen die we op dat moment konden zien, waren we zeker tevreden. De wedstrijd is uiteindelijk eigenlijk heel goed gegaan. Van de 9 landen zijn wij derde geworden. We came down to accuracy at the end, and in third place is the Netherlands. Het is jammer dat wij niet de eerste plaats hebben kunnen halen. Echter moet ik zeggen dat het puntenverschil was zo klein dat wij erg trots kunnen zijn, denk ik, op de uitslag. Met een ontzettend klein margeverschil met de 2 en de nummer 4. Allemaal Leopardlanden. Allemaal ontzettend dicht bij elkaar qua scoren. Dat was echt een verschil van 1 doel wel in het midden treffen of aan de rand van de schijf.
derde plek ben ik wel super blij mee. Het is lang geleden dat we geschoten hebben. Eén bemanning zat niet eens op zijn eigen tank. Je zit liefst op je eigen tank omdat je alle afwijkingen kent, alle mankementen kent. Als je dan op een vreemde tank moet schieten en je krijgt niet echt de kans om in te schieten, ja, dan moet je in de run zelf echt het beste eruit halen. En dat hebben die kerels gewoon fantastisch gedaan. Het doel bestaat ook bijna niet meer. Tanks die slijten natuurlijk ook ontzettend hard. Het is best wel een zwaar terrein. Dan merk je dat de slijtage ook een stuk hoger is. Ja, een deel kunnen we zelf vervangen. Maar je gaat op een punt komen dat je echt de technisch opgeleide mensen nodig hebt om je schades te repareren. En ik zal niet zeggen dat de tanks voortdurend kapot gaan, maar het slijtage is hoog. En dan kan je echt niet zonder die collega's. Nou, als er wat kapot gaat, dan zijn de eerste die erachter wat mee gaan doen. Dus is de ODB-groep. Die gaan kijken of ze ter plekke vaak kunnen repareren. En duurt een reparatie te lang, dan wordt de auto of afgesleten of hij kan nog zelf rijden richting de herstelloods. En dan gaan wij ermee bezig. Herstel is ook essentieel. 97 is een hoogwaardig apparaat. Ik denk echt dat we er trots op kunnen zijn dat we dat als Nederland in ons arsenaal hebben. Maar er zit veel in en er gaat ook wel wat stuk, dat is logisch. Dus dat moet hersteld worden. Dus ook zonder herstel kunnen we niet oefenen, kunnen we niet trainen. En als ik dan een stapje verder ga naar het gevecht, mocht het ooit gevoerd worden hier, dan zul je zien dat voertuigen worden uitgeschakeld, dat ze beschadigd raken in het gevecht. En dan is het ook aan die herstelcapaciteit om ervoor te zorgen om ze zo snel mogelijk eigenlijk weer operationeel te krijgen, zodat we weer met onze voertuigen voorwaarts kunnen. Want dat is ook zeker wel een kracht, die gevechtsvoertuigen die we hier hebben, om die inzetbaar te houden. Daar winnen we het gevecht mee. In dit geval ging er een 97 kapot met een startmotor die het niet meer deed zoals hij het behoort te doen. En de ODB heeft dus gekeken waar het aan kon liggen. Die zijn tot de conclusie gekomen dat de klus te groot was om in het veld op te lossen. Dus is de auto hier naartoe afgesleept door de buffel. Hier de herstelloods ingereden en nou gaan wij er als het ware mee bezig om die startmotor te repareren. We halen de motor eruit en dan gaan we nu verder kijken hoe we de startmotor er vanaf kunnen krijgen. Ons werk is op zo'n manier belangrijk dat als de eenheid aan het oefenen is en de bak die gaat stuk, dan gaan wij ervoor zorgen dat hij de volgende ochtend weer kan rollen. En als dat inhoudt dat wij 's nachts aan het sleutelen zijn, dan zijn we 's nachts aan het sleutelen. Maar die bak is voor de volgende ochtend klaar. Nou, wij voeren het gevecht met 4 voertuigen. Eén voertuig die is geleverd dus een kwart van onze gevechtskracht. Je kunt je voorstellen als wij ergens op een opstelling staan, op een linie staan, dan hebben we een sector. Als daar dan één element wegvalt, dan wordt er dus een bepaald deel van die sector kan niet meer waargenomen worden. Dan moeten de anderen dat opvangen. Maar dan zijn we dus al bij voorbaat minder effectief. Dus eigenlijk is het dan ook essentieel dat de herstel zo snel mogelijk en zo goed mogelijk zorgt dat zo'n voertuig weer inzetbaar komt, zodat we eigenlijk zo sterk mogelijk weer staan. En wat we natuurlijk ook hebben is de uitgestegen infanterie achterin. Zonder zo'n voertuig kunnen zij zich ook niet meer onder pantser verplaatsen en zullen ze moeten lopen of helemaal niet kunnen deelnemen aan het gevecht. Dus ook daarom is het echt belangrijk dat we eigenlijk al onze voertuigen inzetbaar houden. Het gemechaniseerde optreden is een gevecht waarin we proberen de effecten van de verschillende wapensystemen effectief en efficiënt in te zetten. Waar het op neerkomt is dat we proberen de beste punten van wapensystemen tegelijkertijd op een vijand in te zetten en daarbij tegelijkertijd onze kwetsbaarheden beschermen. Echter, om effecten te creëren in de diepte zullen we ook andere eenheden nodig hebben. In dit geval zal het de artillerie zijn die ons voorziet van vuursteun in de diepte om daar al de vijand vroegtijdig aan te grijpen. Als mortiergroep zijn we aangelegd bij een infanterie-eenheid, bij een compie. Wij doen
2 stukken als vuursteun bij de infanterie. Dat is een stukje offensief vuursteun en een stukje defensief vuursteun. Want wat we uiteindelijk willen bereiken natuurlijk is dat we de verdediging, afhankelijk als we de aanval inzetten of de verdediging uitvoeren, maar als we de aanval inzetten, dat we zo snel mogelijk de verdediging van de vijand ontwrichten. En dat kunnen we alleen maar doen door hem voor dilemma's te stellen. Dus we moeten hem continu aangrijpen, zodat hij continu in beweging blijft en wij het initiatief behouden in de aanval. Met een offensieve stuk vuursteun schieten wij eigenlijk voor de infanterie uit, waardoor hun eventueel een doorbraak kunnen doorbreken of wat dan ook. En als verdediger is het precies omgekeerd. We zorgen ervoor dat we een dusdanig georganiseerde verdediging hebben met de verschillende systemen die we kennen, om uiteindelijk daar het effect te kunnen bereiken om het initiatief van de vijand, die dan de aanval inzet, om die zo snel mogelijk over te nemen. Defensief zitten wij vaak in verschillende opstellingen en mocht de vijand doorbreken kunnen wij nog verwisselstellingen opnemen. Wij zijn de vuursteun voor de infanterie die eventueel voorwaarts of achterwaarts gaat. Ja, we staan in een hard en dan komt de vuuraanvraag en dan moeten wij zo snel mogelijk naar onze stellingslocatie toe. En zodra wij aangekomen zijn op onze stellingslocatie gaat de groepscommandant naar voren. De stelling uitmeten, dan krijgen wij op een gegeven moment als we in de stelling staan een paar vuurtjes en dan gaan wij bommen gooien. De mortiergroep die ondersteunt in het gevecht om of te vertragen of personeel / kleine voertuigen uit te schakelen. We zitten vaak iets verder achter het gevecht, zodat we gewoon in het voorterrein kunnen steunen. De mortiergroep die kan tot en met 5 kilometer ongeveer ondersteunen. En ja, dat ligt aan welke granaat je hebt. De rookgranaten die kunnen iets minder ver, de lichtgranaten ook iets minder ver. Maar de brisantgranaten met lading 6 die kunnen tot en met om en nabij 5 kilometer steunen. Per stuk hebben we 8 bommen. En zodra we die 8 bommen hebben verschoten willen we eigenlijk zo snel mogelijk weer uitstelling, omdat we anders waarschijnlijk bommen terugkrijgen. Ja, het meest mooie van het werk is het diverse wat er allemaal kan gebeuren. Het ene moment ben je offensief bezig en het andere moment moet je defensief bezig. Dus je bent continu aan het springen. Ja, dat spreekt me heel erg aan, dat vind ik mooi. We helpen de jongens voorin natuurlijk, dat is ook super mooi aan het mortierstuk wat we daar mee kunnen doen. Maar zelf vind ik het feit als je een bom erin gooit en dan die klap die eruit komt. En vooral als je met hoge lading schiet, dan komt er ook echt wel een flinke klap vanaf. En dat voel je ook gewoon in je hele lichaam, de hele grond begint ook helemaal te trillen. Dat vind ik zelf het mooiste eraan. En ook het werken met de jongens op stukken, dat iedereen dat vlammetje gaat op dat moment als er een vuurtje uit moet komen, dat is gaaf om te zien. Ja. Hey!